En dan denkt ze, ja, neem eens toes. Zet ze de camera uit. Zit ze al bijna weer in de auto. Komt er immers aangereden en dan denkt ze van, zou je hem dat zien? En jawel hoor. En jawel hoor. Dan kan ik hem gewoon hout leveren. En hij is ook stressbestendig, want dan staat er een camera op zijn neus, maar dit parkeert gewoon den hanger in alsof het niks is. Stoïcijns noemen ze dat. Maar hier komt van voor. Ja, oh sorry. Ja, We zijn opnieuw begonnen. Hè? ja, dank je collega. Ja, Maat heeft gewandeld. Tenminste, ik ga ervan uit dat Maat zijn schoon zien. Kunnen we zien welke mol het is. Paard zit er nog wel. Het is geen mega grote. Goedemiddag. Hey, daar. Waar zit je? Zie je al wijken op de televisie? En nou stonden we hier. Ja, dat mensen niet. Ja. Voor mij geval. Ja, voor dich. Nee, kom op hé. Wist ik Maat? Ja, Wat ik dat weet hè. weet u dat van? Van de buren. Als ze de auto even uitzendt, dan leg ik het te goed. Die hoort er wel redelijk. Dat mensen niet. Wat is hier de aanleiding van? Nou, En hoe werd zo mat van? ja. Was je? Hoi. Ja, jong. Mag ik Maatje zeggen dan? Als Maat, ik Basje... Maat. Ja, Maat, Nee, oké. Maat. Ja, ik zie dus ook Basje tegen mij. Ja, Hé, maar de aanleiding is dat we worden doorgereden, toen komen we terug. Toen zogen we dat bord hangen. Van de wandeltocht. ja. En dan ga ik ervan uit, dat sticht diegene worst die gewandeld heeft. Jazeker. En toen keek ik naar binnen, want dan werd ik veel betaald hè, om dat te doen. En dan zag ik nog veel meer medailles hangen. Oh joh. Best ik zo'n wandelprofi? Ja. Ja? Ja. Dus dan best een gezonde mens ook. Omdat ze veel beweegt. Ja. Ja? Probeer eens. En als ik aldag naar onderweg kiek, dan wist ik dat ik betaald weer om nieuwsgierig te zien. Mhm. Dus we waren al een klein stukje verder gelopen. En toen zag ik in de scheur zag ik vlaggetjes hangen, mat 60. Ah, joh, het is zo. Hebben we dat alweer lang geleden? Echt hoor? Ja. Oké. Was het van een leuk feestje? Een partyfeest. Ja? Dat was een partyfeest. Oké. Absoluut. En daar is ook een ruige mancave. Kacheltje Mocht erin. dat zomaar. Mocht dat zomaar. Nou, uiteindelijk vragen wij gewoon altijd toestemming. Hè? Ja. De camera is er nou weer uitgezet. Dus dat staat er nu al niet meer op. Maar wat een prachtige plek. Zeker. Bist ik in de echte Nijkater? Ja. Ja? Dan kent je natuurlijk Thijs ook goed. Onze weerman. Echt persoonlijk niet, maar Nee? dat kennen we zeker. Oké. Zeker. Zeker. Ja. Thijs Schelen. Voorheen onze weerman. Eindelijk zien we weer als bediende dorp, Thijs. Maar vertel nog eens, waarom als ik zo'n wandelprofi ben, waarom hebben ze dit dan zo duidelijk aan de morgen hangen? Was dit die moeiste wandeling ooit? Onder de Pieterpad komt zo borden tegen en van allerlei leuke dingen. Afstanden. Er stonden mee op bankjes en zo gaat. Ja. Ik dacht, fuck, dat is wel een moeite waard om er even een bordje van te maken. God. Ja. Voor een bordje van te maken. Ja. Mensen in de ploei blijven, de best aan het werk.
Ja, daar had het niet zo op. voor een vliegende biertjes. een bord van te maken, snap je? Ja. Omdat je het jaar hoort. En dan moet het leuk vinden. Je rode school erbij. Dat zien ook echt de schoonworsten die toch mee gedaan Ding het wel. Ja? Ding het wel. Ding het wel. Ja, Dat is het niet we hebben zeker. veel waaiertjes nodig. Ja, nu hebben ze niet aan, maar vanmorgen nog wel. Enig idee hoeveel paar wandelschoenen dat zich al versleten is? Nee, daar heb ik geen idee van. Oké. Maar ik denk gemiddeld zeker om de 3 jaar. Ik denk eerder. En ik ben 24 jaar oud. Waarom best er ooit mee begonnen? Omdat ik ook nooit geen sport gedaan heb. Ik denk, ik moet ook een keer gaan met mijn 40ste, 39ste. En die waren al jongens die wat Nijmegen, daar begint het met, gelopen naaien. Dat ken ik ook. En in 99 begon ze in de bouwvak. En in 2000 stond ik in Nijmegen en een sleep. En helemaal de 40 opgelopen. Ja? Door zonnesmaaien in het zuiden altijd wandeltochten, georganiseerde tochten te lopen. Gauw nog kwamen de IML-tochten, die was er binnen op zin hangen. Dat is Europees, dat is wereldwijd IML-tochten. Wat was tijd EML voor dan? Internationale Marching Leagues. Oh, oké. En dat doet Nederland is de oprichter. Met Luxemburg en Ierland dat ik het goed heb. En zo zijn er een 16, 17 landen in Europa die ik bijna allemaal gehad heb. Niet elk land is erbij aangesloten, maar sommige landen. Dat wel. Dus dit is echt wiet om te wandelen. Ja. Prachtig hobby. Al 24 jaar lang. Dus dat zien sowieso die vakanties. Ja. Wat zien dan hoogtepunten geweest qua landen? Waar je gewandeld heeft? Waarvan ze zegt van, dat vergeet ik echt nooit meer. Zo De moeilijk. Vierdaagse in Frankrijk was een zeer speciale Vierdaagse. Wat me toch direct opviel, dat er nog niet dat onderwijs tegenkwam. Nog geen papiertje, nog geen sigarettenpeuk. Dat is heel apart. Dat had je pas gelezen. Maar nog een in mooie, Slovenië. een Bist je er wel eens geweest? mooie Vierdaagse was het. Nee, Slovenië niet? Nee. Dus in Frankrijk wordt het heel netjes. Ja. Ierland, Ook geweest, ook leuk. prachtig. Ja. Engeland geweest. En wat duistigt dan als zo'n vierdaagse duus, qua overnachten? Boek ze dat allemaal van tevoren? Meestal een hotel. Ja, tuurlijk. Van tevoren, dat staat je boek. Daar heb ik minstens veel, ik ken dat zelf niet. Maar die ziet het verloren. Mensen die handig zien met internet Ja, maar die ook bedossen. met gaan, die hoor je veel met kan gaan. Oké. Hebben ze vaste wandelmaatjes Ja. dus? Ja. Dus die is nu eigenlijk nu de lien? Niet als het boeteland is, niet. Nee. Meestal met één besmet. Oké. Ja. En hier Roendemhausen, Ook, ja. ook wandelmaatjes? Ja, Ja? steeds meer komen er aan de voet hè, van mijn leeftijd. Kijk. En die krijgen steeds meer tijd en die hebben er ook aan. Heb je enig idee hoeveel kilometer dat ze weggepatterd is Ja. in die 24 jaar? Die zit op het 32.000 kilometer. Ja. Ja, Niet te geloven. nee. En dan vierdaagse, Kennedy-marsen. Nooit last van blessures gehad? Wauw, zeker. Ook wel eens. Maar dat is gelukkig allemaal goed gekomen. Met even wat rustiger aan doen. Oké. Zit dat in dich om het even rustiger aan te doen? Ja, het moet soms. Het moet. Ja. Oké. Luisteren naar het lichaam. Jazeker. Jazeker. En ik zei ook van ja, ik ben ooit begonnen met wandelen ook om iets aan dit te doen. Kilo's te doen. Ja, is die motto nog steeds huisje, boompje, biertje?
Had ik ook Zeker, gezien. ja, zeker. Oké, Maar daarom moet hij door de week gaat lopen. ja, ja, Voor ja. het weekend leuk te houden. Ja. Om in balans te blijven. Precies. Ja. En doe hels ook van stoken, zie ik. Daar is Ja. net holt gehaald. Ja. Kacheltje. Ja. Gezelligheid. Zeker. En een braaf peert. En is er. een heel braaf paard. En voor de energiekosten wat te sparen, natuurlijk ook. Heel goed. Ja, dat paard, er waren echt mensen in Kesselijk die dachten van, hij had een paard gekocht van Straathout. Dat vindt zich leuk, hè? Ja, dat vind ik prachtig. Ja, dan heb je toch die zwarte trasperplaat, dat is puur gedaan voor de achtergrond van de stal. Zo, dat ga je ook goed aan het ene moor kunnen hangen. Ja. Dan ook is die diepte van de stal. Had ook een naam? Runny. Runny? Dat beurt in de strafgevallen. Runny. Runny. Waarom Runny? Omdat we vroeger een werkpaard hadden, onze pap, die wat Runny heet.